Yun, ja, zet ik je binnen mijn kamer. Daar en daar van mijn tranen, die pijn draait al jaren. Op mijn knieën voor die kooi, wat ik naar onze vader. Die daar lijkt ook al zwanen, wat ik aan die ook niet nooit. Mijn opgiet is hier optie, de deed waarom ik je lossie. Wat ik weet dan wie is die bossie. Als God die vader, hij is oorskien, hij is God of God, king of all kings. Al doen we zonden in je leven, ons God die vader, hij vergeven. Hij vergeven, onze zonde vergeven. Hij vergeven, God die vader, hij vergeven. Die is zomaar gewoon, hij is zonde. Maar ik zie de wegen met je dieren, dan zal hij je vergeven. Al zie de mensen ook al wat, maar zie het is op die pad van God zijn lak. Alles aan die kant van beetlak, wij zullen wit ze is, alle willen vullen warm. Ze kan alle vieren plus, met een smile op je gezicht. Niemand kan jou me stoppen moet drinken bereikt. Believing God is never late, never te late. Ik sta met de engelen in soort.